En ik houd de minister de komende maanden gewoon heel scherp aan alle toezeggingen die hij vanavond heeft gedaan. En daar kunt u mij dus ook bij het verslag van de Milieuraad al meteen op controleren. Mevrouw Postma. Voorzitter, wat hier echt belangrijk is, is wel dat als je zo'n vergadering ingaat met die positieve grondhouding van we gaan dit allemaal gewoon doen en we gaan dit allemaal regelen. Er ligt wel echt een pakket onder die niet makkelijk uitvoerbaar is nog. Daar moet keihard aan gewerkt worden. Daar moeten sommige maatregelen gewoon nog herzien worden en andere in worden gezet. Om ervoor te zorgen dat we in het buurt komen of in de buurt komen van het doel wat geadviseerd wordt. Daar ligt mijn grote zorg. Dat als wij nu al met een positieve grondhouding erin gaan, van, nou, dan denken ze allemaal, nou, dat zal wel weer goed komen met Nederland. En we hebben heel veel gezien, Europees, dat het niet goed komt. Als we nu ons al vast gaan leggen, zonder dat we scherp zijn over hoe willen we nou zorgen dat we die maatregelen gaan houden. En dus houdt u uw motie niet aan? Nou, voorzitter, mijn laatste poging dan. Ik heb me de afgelopen 2,5 jaar zeer zwaar ingezet in zowel de Energieraad als in de Milieuraad. Stad en land afgelopen, lidstaten afgelopen, de commissie plat gelobbyd om uiteindelijk tot goede pakketten te komen. En die positie van Nederland in die Energieraad en de Milieuraad is juist van de bruggenbouwer, die heel streng is ook op de voorstellen van de Europese Commissie. En als ik u vanavond heb beluisterd in het commissiedebat, zit uw zorg eigenlijk niet op het doel aan zich. Want dat volgt gewoon netjes het wetenschappelijk advies waar u ook waarde aan hecht. Uw zorg zit op de inhoud van de maatregelen die erbij horen. En daar moet Eurocommissaris Hoekstra gewoon beter werk gaan leveren. Dat is ook mijn inzet de komende tijd. Maar ik doe eigenlijk een beroep op u. Geef mij die ruimte om op hele korte termijn die coalitie van Europese klimaatministers te bouwen. Zodat we maximale druk op de commissaris zetten. Ja, een wetenschappelijk doel van 90% zien wij ook als verstandig. Maar dat kan alleen met een fatsoenlijk uitvoeringspakket. En daar gaan we de komende tijd met u over onderhandelen. En als dat niet goed genoeg is, ja, dan ligt alles open. Ja, zo wordt het 11 uur. Pompen de pompen de pomp. Gaat u iets zeggen of gaat u iets doen? Of, ja, ik laat maar even een stilte vallen. Ik wacht netjes, voorzitter, tot u mij het woord geeft. Kijk, zo schijnt dat te horen. Dat doe ik altijd met mijn wenkbrauwen. Maar u heeft gewoon wat bedenktijd nodig, hè, denk ik, of niet? Ik heb zeker wat bedenktijd nodig. Maar ja. Mag ik één ding, want wat ik hier hoor, ja, het klopt. Ik vind het pakket wat hier ligt gewoon niet goed genoeg. Ik vind het op sommige punten gewoon niet uitvoerbaar. Ja. En dat betekent dat ik echt verwacht dat we, als we dit niet goed fixen, maar akkoord gaan met de doelstelling, we onszelf in de problemen brengen. Ja. Maar dan wil ik wel een oordeel van de minister als de motie niet wordt aangehouden. Nou, voorzitter, volgens mij de motie Erkens gaat mij dus een hele duidelijke opdracht geven om tot een beter wetgevingspakket te komen. En daar zal ik me dus ook vol voor inzetten, ook in lijn met het debat wat we vandaag hebben gevoerd. Dus motie 5 ontraad ik dan, maar wellicht dat mevrouw Postma hem nog wil aanhouden. Maar via de motie Erkens ga ik volgens mij helemaal voldoen aan de zorgen die de Kamer vandaag geuit heeft. Motie 6 van mevrouw Postma over CCS laat ik graag het oordeel aan de Kamer. Motie 7 van de heer Vermeer, ja, die is een beetje buiten de orde eigenlijk van dit debat. Ik snap wel waarom u hem nu indient na uw inbreng van zojuist, maar hier zit zoveel op inhoud nog in, dat ik hier eigenlijk een uur lang over zou kunnen uitweiden wat ik allemaal doe om die waterstofproductie van de grond te krijgen.